Het kruispunt bij Katrebra is toensdemoarn afsletten voor verkeer. De dik zou eerst 4 dagen dichtgingen, maar dat wordt een dijk langer omdat het asfalt dit weekend net lijn worden kan vanwege het minder waar. Het verkeer is er nu helemaal aan en dan kunnen we alle verkeersmaatregelen oproemen. En daar werd als het verkeer riet, daar zijn wij nou bezig. Dus we de taxilussen te zagen, we staan met machines op het dik, zietkanten straatwerk te doen of het rioolwerk. En de laatste denk je is profielfrezen en voorbereiden dat het grote asfalt eraan in komt. De dik wordt flink ompakt. De parallelwegen verdwijnen en alleen nog fietsers en voetgangers kunnen alsnog op het pad naast de auto die komen. Maar dat is net de enigste verhoring. En er is een nieuwe computerkamer, een heel nieuwe verkeersregelinstallatie, dus volgens mij wordt het verkeer aan wat beter afwikkelen. En praktisch, dat verkeer kun je nou dus net deel. Man je in de bus direct niet meer deel. Hoe zit het? Waar moet ze dan deel? Bussen staan volgens mij stil op deze route en ze gaan per omleidingsroute maken. En we gaan een grote omleidingsroute voorbereid en nu in uitvoering het meeste deel maken. En in samenwerking met de verkeersregelaars verzwaar ik weer maatwerk, zodat een ambulance er altijd linksom, rechtsom deel kan.